Hiesboué. Namli. Overtreding Hendricks. Ja, Namli wil dan een soort van wraak nemen op Hendricks. Waarbij Kuipers zegt, ja, vriend, dit brandje blus ik zelf wel. Daar ben ik scheidsrechter voor geworden. De Jong wordt doorkoppen richting Locadia. Krijgt ermee, komt voor zijn man. Het uitkomen van Boer is goed. Maar zojuist gaf PSV exact aan wat het dit seizoen zo goed doet. Pereiro zet druk op Marcellus. Thomas glipt langs Hendricks. Ja, die krijgt nu geel. Omdat Kuipers ook kan tellen. En vindt dat de middenvelder van PSV inmiddels één overtreding te veel heeft gemaakt. Van Ginkel, Lucassen en dan De Jong van dichtbij. Nou, de bal van de lijn gehaald. Dikke kans voor PSV. Lucassen hier en dan gaat De Jong daar naartoe. Raakt hij wat voller. Dan staat het 0-1. Sandler. Mokhtar aan de linkerkant, dat is de bedoeling. Maar de bal loopt niet vlot genoeg naar hem door, zodat Lucassen er dus komt. Geen buitenspel voor Locadia. Zo zitten we toch in een boeiende heen- en weerfase. Meenemen, Hendricks breed leggen op De Jong. Daar komt Boer prima uit. Geweldig gekiept. Naar voren gekiept. Morgen gespeeld met Saimak en Namli in de hoofdrollen. Dit is Mokhtar. Saimak komt erbij. Israelsson ook. Mokhtar. En met het hoofd weggewerkt door Swaap. Sandler, goede sliding op de bal. En veel Zwolle supporters zagen daar toch hands van Swaap. Kuipers zag het anders. Zag de bal met de hoofd beroerd worden door de Duitse centrale verdediger. En dat is correct. Swaap. Hendricks gaat. Hendricks gaat. Krijgt hij hem mee. En krijgt hem in ieder geval terug naar De Jong. Naar Van Ginkel. Die moet uithalen. Van Ginkel. En er waren doodsverwachting. Twee man van PEC die daarvoor duiken. Dekker en Van Polen. En deze bal van Pereiro gaat over het doel. Hendricks. Niet de eerste keer dat de uittrap van Boer niet geweldig uitkomt. Lozano. En weer Marcellus. De felheid dan vervolgens terug. Want ze kletsen er wel bovenop, die van PEC Zwolle. Saimak. Mokhtar. Van Polen mee. Drie man. Daarvoor is er Elson. Moest nog een passie achterwaarts doen. Riskant. Balletje van Polen, waar Lozano daar in het midden nog stond. Naar Marcellus. Namli. Is Elson geeft aan waar hij wil hebben. Trekt daar weg. Dan is er de mogelijkheid tot schieten van Namli. Goed gepakt, Zoet. De wissel bij PSV is inderdaad die al logisch was. Die Hendrik zelf zal begrijpen bovendien. Met anderhalve gele kaart op zak in deze wedstrijd. Hij naar de kant. En Pablo Rosario, de man van Jong Oranje, is zijn vervanger. Ja, en er langs. En een goede redding van Zoet. Snel naar de grond. Schiet vlak langs de muur. Kijk hem ook kijken door die twee van Zwolle. Ja, door elkaar gaan. Israelsson en Mokhtar. Mokhtar nu met de hoekschop. Daar Marcellus komt door en Sandler komt over. Namli. Wippert hem naar Mokhtar. En die glipt al langs. Mokhtar! Mokhtar!
Gaat wel langs. Namli. Hiesboy. Israelsson. Met Isimat en Zwaar. Israelsson, geen buitenspel. En dan Mokhtar. Oei, wat een kans voor Younes Mokhtar. Nou, bij PSV zijn ze boos. Want was dat geen buitenspel? Bij PEC zijn ze boos. Ja, was dat geen overtreding op Israelsson? Israelsson. Goed, Namli. Daar, Mokhtar. Die krijgt hem op zijn knie. Prima vrijgespeeld. Goed binnen doorgekomen bij Lucas. Naar de actie van Namli hier. Ja, ik weet niet precies waar hij hem krijgt, maar een van de grotere kansen toch in deze wedstrijd. Lucas. Lozano en Sandler. De ene sneller, de andere heeft langere benen. En Lozano maakt de overtreding. En maakt vervolgens veel misbaar richting de grensrechter. Dat zal hij te horen krijgen van Kuipers ook. Vriend, dat doen we niet. En hoe vervelend komt Sandler dan neer? Weinig fijne landing. Ja, aardig. Het was een wissel. U zag misschien de bobbel daar op het sleutelbeen van Sandler. Dat lijkt me dat dat een stevige blessure is. Wellicht een sleutelbeenbreuk. Dus de eerste noodgedwongen wissel waarbij Nicolas Frère komt. Schwab. Mooie opening op Locadia. Het is wat minder, die bal op Bergwijn. Marcellis. Thomas glipt daar mooi tussendoor. Thomas heeft Saimak bij zich, heeft Nijland aan de rechterkant. En besluit zelf te schieten, maar dan is hij voor Jeroen Zoet. Maar wat een respect voor de man die deze week 50 uur in een vliegtuig heeft gezeten. Nee, naar Mokhtar, daar komt ook Isimat. Uit de draai, Younes Mokhtar. Door bij Van Polen, sterk gespeeld. Van Polen terugleggen, korte hoek. Dat zocht hij zelf. Rosario nog voor het schot. En die is voor Boer, die laat hem los. Maar die heeft toch nog voeten om te voorkomen dat Van Ginkel in de extra tijd nog PSV de volle winst zou bezorgen. Namli stuit daar Brunet. Nu moet PEC nog even behoorlijk uitkijken dat ze niet tegen de verhouding in nog. Tegen de nederlaag oplopen, want daar is Luc de Jong en daar is alsnog de treffer. Is het Isimat? En gebeurt dat wat je eigenlijk niet zou verwachten lange tijd. Dat PSV hier de score maakt, de score opent en misschien ook wel de score sluit. Want het is de extra tijd van de wedstrijd. Wonderlijk, wonderlijk, wonderlijk. Maar PSV pakt hier de volle buit. In een wedstrijd waarin het toch grote delen achter PEC aan het aanrennen was. Waar er kansen waren voor de Zwollenaren. En waar het PEC publiek toch nog een pracht van een applaus over heeft voor de spelers van PEC. Ja, zij van PSV vieren natuurlijk de overwinning. Zij van PEC zitten op het veld helemaal stuk en kapot.